Welcome, Steenbok. Het is de volmoon van september en we gaan even kijken. Now, a groot deceptiveness is now out. Mensen recognize that a fraud was created, and this can door a young steermark of Steenbok person of door a crave. Dus ja, mensen hebben deze mensen in de gaten and recognize that there is a network van a crave, a maag, and a young steermark of Steenbok person. And mensen recognize hoe ze formulate some sort of a zaken en hoe ze gebruiken data en informatie van anderen en creëren nieuwe zaken en geld verdient onder volste benodigdheid. Dus het is een situatie waar nieuws komt binnen over een jong kreef en een Steenbok dat hebben een fraud gecreëerd. Informatie is hier waar some sort of a geheim data en informatie is nou boven water. Mensen now recognize wat een Romley of boodschap person op de workfloor heeft gedaan en heel veel geld is genomen om de volste benodigdheid. Emotions voor a Romley of boodschapman, omdat de Romley of boodschapman recognize dat ze is gepakt. Een Romley of boodschapman samen met een tweeling of een maakman hebben some soort of een geheim over data en informatie en ze worden gepakt omdat mensen recognize dat een Romley of boodschapman en een maakman en een young Steenbok falsify some sort of a documentation and data over a zaak, okay? And this comes out. There's some sort of a onderneming dat deze mensen wil iemand anders ondernemen en falsify access, data en informatie en diegene informatie om een ondernemer te pretend as if it is voor ze. En dames en heren, en ik vind dat de KWK moet laten niet meer data en informatie van mensen zaken uitgeven. Omdat je weet niet wie zijn deze mensen. Omdat, dames en heren, ik heb een boek uit het kantoor. En iemand anders zit mijn KWK en mijn data om te verbruiken. Hoe kan dit? Wanneer ik heb geen contract met iemand anders. Dus ik vind dat de KWK moeten echt recognize als iemand opvraagt een KWK documentatie. Zorgen dat het gaat naar de e-mail dat is aangeklopt aan dat KWK. Dus als het gaat naar een onder e-mail, je weet dat is niet degene. Dat is al data en informatie is in de fouten van onder mensen. En deze twee mensen en deze man, deze Romley of boodschapman, zit een bedrijf informatie te verbruiken. Hij heeft auto, hij heeft geld gekregen. Hoe kan dat nou wanneer de man heeft geen connectie met de eigenaar van deze bedrijven? KWK moet hier aankijken dat als iemand bedrijfinformatie kan opvragen, het moet dat de eigenaar voor dat bedrijf gaat het opvragen. Anders, dat is die identity theft, dat iemand anders, want je kan niet. Als je gaat zaken doen met een bedrijf, laat het bedrijf zelf, ze gaan van koophandelsinformatie aan jou gaan verstrekken en niet dat het bedrijf gaat even vragen voor iemand anders bedrijf informatie, omdat je weet niet welke komt de trek in, oké? Omdat daar is heel veel criminals, oké? Dus ik zal zeggen, een regel moeten veranderen waar de KWK de data en de e-mail dat is aankloppen aan en zoek het bedrijf op. Zie wat is de info. Als de info is niet connected, info at zo. Het is niet waar je moet dat informatie gestuurd, dan moet je het niet geven. En niemand anders moet naar de KWK gaan vragen voor iemand anders bedrijf informatie. We moeten dus even afsluiten. Dat is al mensen, data en informatie is in de fouten aan, is terechtgekomen.
Oké? Niemand anders moet iemand anders. Als jij gaat zaken doen met iemand, vraag ze voor. Ze KWK informatie. En niet dat dat persoon gaat even gaan vragen. Oké? Is een situatie dat in deze tijd digital data en fraud is zo. En ik had het niet geweten dat mensen kunnen dat doen. Dat moet gestopt worden. Als jij gaat zaken met bedrijven en ondernemers doen, omdat er is meer ondernemers nou in Nederland. Diegene, dat is de eigenaar. Voor de ondernemer moet zelf dat informatie vragen. En niet het bedrijf moet dat even gaan vragen. Dat is al onze data en informatie is in de fouten aan is gegaan. Oké? Dus we gaan even kijken, zonnemensen. Zonnemensen, wat zien wij is dat je komt achter dat een grote diefstal was gecreëerd. Dus sommige van jullie ondernemen is zoiets als je informatie of je data was gefraudeerd en falsified. Dat iemand anders zit met je ondernemen informatie te verbruiken en dingen te doen zonder dat je is van op de hoogte. En het komt best wel uit in deze week van de full moon. Van wekens dat mensen ga je opbellen en zeggen, hey, weet je zo, is deze persoon connected met jou? En je gaat even recognize of mensen gaat even recognize, nee, dat is niet de persoon. Die vrouw is degene of die man is degene. Dat is niet echt de persoon. Dus die gaat iemand pakken in de eerste week over een fraud. En het is een young crave. Een young crave wordt gepakt over een diefstal van iemand anders ondernemen data en informatie. Een jonge crave wordt gepakt omdat die recognize dat deze persoon heeft some sort of data en informatie access on de volste benodigdheid en was on accessing van dat informatie van iemand anders. Dus ik ken dat deze persoon work in a corporation institution that have data en informatie die recognize dat deze persoon have in een verkeerde manier mensen data en informatie of mensen data en informatie op zijn computer dat ze moet daar niet hebben. Mensen zitten nou om te bekijken deze persoon en recognize dat deze persoon gebruikt is zoals als deze persoon zegt, oh, ik werk voor zo. Maar nee, deze persoon was thuis even aan het werken waar deze persoon verzamelt data en informatie van andere mensen en wordt rijk omdat deze persoon verbruik ik en is as if deze persoon was geplaatst in Nederland om mensen data en informatie in Nederlands, België om te verzamelen en verkocht die mensen data en informatie. Dus het komt allemaal uit omdat mensen nou is aan de computer van deze persoon en recognize wat deze persoon heeft gedaan. Oké? Als zaken, ik zie dat soms soort van eind komt met de zaken of een ramely of boodschap persoon wordt ontslagen en een eind komt is zoiets als jullie Steenbok ontslagen deze persoon is dat je recognize dat deze persoon doet iets dat was niet boven water en je komt daarachter en je gaat deze persoon ontslagen, maar is zoiets als je wacht daar af om alle data en informatie te komen. Iets op de workfloor wat je komt achter dat de ramely of boodschap persoon heeft iets gedaan dat was niet echt door de bocht. Een ramely of boodschap man is nou emotional omdat deze man recognize dat mensen komen achter dat hij zit te liggen en bedrikken dat het bedrijf was voor ze. Dus deze man gebruikt iemand anders ondernemen of bedrijfnaam om zaken te krijgen aan de volste benodigdheid. En mensen is nou van op de hoogte dat deze man heeft gelegen en bedrieger. Is niet waar, deze man heeft geen contract met die andere mensen. Die andere mensen is niet van op de hoogte wie deze man is en wat is gebeurd. En ook als ze weet deze man, ze heeft geen zaken met deze man en ze doet geen zaken met deze man, want deze man is een criminal. En mensen is nou van op de hoogte dat deze man verbruik mensen data en informatie en krijgen auto en access en get bankloon, financial help onder de verbruiken van iemand anders data en informatie. Het komt nou even boven water in deze week.
we gaan in de volmoon. Dan zien wij de energie van de moon. En de energie van de moon heeft mee te maken met het geheim van een maag, een viskreef of een scorpion. Some soort van geheimhouding dat een maag en een ramli of boodschappenman heeft. Deze man kunnen zijn vader, of een oude man. Maar mensen is nou van op de hoogte dat deze twee mensen had some soort van geheimhouding. En ik zie dat die mensen is nou achtergekomen, de geheimhouding tussen een oude ramli of boodschappenman en een maagman. Dat had some soort of geheimhouding over some soort of oneerlijke zaak wat ze had opgezet. In de eerste week informatie komt uit op de workfloor over je boss of over een ramli of boodschappenman. Mensen is nou van op de hoogte dat deze man had gelukken om de baan of een positie of een contract te krijgen. Mensen recognize dat deze man had een situatie waar deze man was krijg een positie of some sort of a contract on de volste benodigdheid. En mensen is nou achter deze man en recognize dat deze man is niet de eerste keer dat deze man heeft het gedaan. A corporation institution recognize that a ondernemer of een bedrijf was opgelicht heel veel geld. Omdat ze is nou van op de hoogte en nou recognize dat deze bedrijfnaam was dubbel verbruikt door iemand anders. En die andere mensen hebben deze bedrijf opgelicht heleboel geld. Omdat het zoiets is, mensen sturen mensen naar een bedrijf en recognize dat iemand anders kopie die persoon ondernemer of bedrijf en neem neem de contract of de mensen die was gestuurd. Dus iets is boven water gekomen. Mensen zitten bekijken en recognize, hey, deze bedrijf, iemand anders zit aan deze bedrijf en deze persoon is niet van op de hoogte. Dat iemand anders gebruikt zijn bedrijf en heeft zoveel verdiend. En ik zie dat mensen nemen maatregelen om deze situatie even af te sluiten en de geld even terug naar de juiste persoon. Oké, dus heel veel data en informatie komt uit en mensen, dat betekent dat is waar. Mensen is nou op de hoogte dat iemand anders gebruikt iemand ondernemers gebruiken informatie en gebruikt heel veel en krijgt heel veel geld, heel veel overeenkomst, krijgt heel veel werk bij de frauderen en gebruiken van iemand anders data en informatie. Dus hier zien wij dat iemand is nou bang omdat jullie Steenbok heeft achtergekomen en ik zie dat de situatie wordt opgelost. Want jullie Steenbok heeft achtergekomen dat iemand heeft soms soort van data en informatie en zit te geld te nemen om de valse benodigdheid door de verbruiken van jouw data en informatie. Oké? Die gaat nou even zien dat de jonge Steenbok heeft een heleboel geld gestolen. Deze jonge Steenbok heeft some sort of a criminal network. En deze jonge Steenbok heeft samengewerkt met de kreef, een ramli of boodschappenman. En fraudeer bedrijf en een company heel veel geld. En is een netwerk van mensen. En ik zie zoiets als mensen recognize dat iets klopt niet. En dan ging ik even uitzoeken en recognize dat deze netwerk van mensen hebben een heleboel mensen die fraud en hebben heel veel geld gekregen om de volste benodigdheid. En ik vind dat ze moeten geld betalen. Ze moeten het echt terug betalen. En weet je, het is een situatie waar mensen gingen makkelijk over bepaalde dingen. En ik vind, als jij hebt je bedrijf en jij hebt je creëert iets voor jezelf en andere mensen, het is copyright, is fraud, oké? Je kan niet iemand, company gaan bedrijf, of je kan niet iemand ondernemers informatie gaan copy en access. Nee, deze mensen moeten echt tijd in de bak komen omdat ze frauderen u
jouw bedrijf, je krijgt geen cliënt vanwege door iemand anders gebruiken informatie. Dat is niet eerlijk. En ik denk dat is een situatie waar de overheid moet bekijken, dat ondernemer en kleine ondernemers, ZZP'ers, worden dupe, omdat ZZP'ers komen op met de goede ideeën en proberen aan andere mensen kopische informatie of frauderen of probeer deze mensen uit te schakelen om zijn eigen ideeën. En dat is iets wat ik heb gevraagd, dat mensen moeten echt kijken hoe ZZP'er is de dupe van heel veel dingen. En ze komen op met zijn eigen ideeën. Het is niet makkelijk om een ondernemer te worden. En ik vind dat als iemand kiest om een ondernemer te worden of een ZZP'er te worden. En deze mensen komen op met zijn ideeën. Niemand anders. Het is een situatie waar mensen gaan even opvragen, mensen data en informatie. Nee, je mag niemand data en informatie opvragen als je doet geen zaken met mensen. Weet je, mensen moeten respect voor anderen hebben. En we hebben groundwork en is de bescherming van mensen, data en informatie. Dus ja, het is een situatie waar ik zie dat jullie Steenbok gaat even steken op je schoen in je schoenen staan over deze oneerlijke situatie. En hoe dat je data en informatie kunnen zover is geschreven on de mensen. Oké? Ik ga. Namaste.